Hey, lieve Alex. Ik heb een filmpje voor jou gemaakt om je te laten weten dat ik jouw 30ste verjaardag echt niet ben vergeten. En hierin ben ik ook zeker niet alleen. Want ik weet zeker, met al deze lieve verjaardagswensen kan jij echt niet om je 30ste verjaardag heen. Happy birthday! Alex, van harte gefeliciteerd met je 30ste verjaardag. En dat je natuurlijk maar nog een grote jongen mag worden. En we gaan er gauw een drankje op drinken. En wie weet gaan we wel weer sushi eten. Doei! Lieve Alex. Van harte gefeliciteerd met je 30ste verjaardag. Kom maar gauw weer een keer bij ons eten. Doei! Doei! Doei. Hallo Lexi, van harte gefeliciteerd met je 30ste verjaardag. Hoop dat je er een hele leuke dag van maakt vandaag en ik zie je snel en een grote verdediging. Doei doei! Grauwart, ben ik aan alweer, ouwe lul. Binnenkort drinken we er samen eentje op. Gefeliciteerd! Alex Krauwer, ouwe qua jongen van me. Ik wil je hartelijk feliciteren met dit mooie feit, 30 jaar. Dat is, je bent dus op 1/3 van je totale leven waarschijnlijk. Op de helft van wat ik ben, zeg maar, zoals jij het altijd noemt. En ik wens je gewoon een hele fijne dag. En laat je verwennen, jongen. Hey, we gaan elkaar zien. Hoi! Hey Alex, van harte gefeliciteerd met je 30ste verjaardag. Ik mag je nu officieel welkom heten bij de club. Van 30ers natuurlijk. Maak er een mooi jaar van en ik zou zeggen, proost! Hoi Alex, van harte gefeliciteerd met je 30ste verjaardag. Gefeliciteerd Lexi! Hey Alex, van harte gefeliciteerd met je verjaardag. In ieder geval alvast proost! Helaas kan Lowlands dit jaar niet doorgaan, maar volgend jaar proosten we erop op Lowlands in 2021. Gefeliciteerd! Lex, gefeliciteerd ouwe pik! Gefeliciteerd jongen, proost! En mazzel! Lex, gefeliciteerd met je verjaardag en bedankt dat ik dit moet doen. Nee hoor, dat heeft Simo goed bedacht. Gefeliciteerd! Yo, au! Van harte gefeliciteerd met je 30ste verjaardag. Ik hoop dat er nog vele voor je komen gaan. En ook zeker voor mezelf. Want jij maakt onze weekenden in deze monsterse omgeving toch altijd wat mooier, leuker. Met al je spontaniteit. En ja, een fijne dag toegewenst. Mazzel! Lexi! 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 Alex, van harte gefeliciteerd, jongen! 30 jaar heb ik geworden. Let's 30 jaar, hè? Lex, gefeliciteerd, jongen. Fijne dag verder. Maat, we doen even een lekker drankje binnenkort op je 30ste verjaardag. We houden van je, jongen. Lex, proost. Lexie! Jeetje, Alex. Vandaag 30 jaar geworden. Gefeliciteerd met je verjaardag en een hele fijne dag toegewenst. Hey Alex, dit is je verjaardag. Je verjaardag gaat zomaar niet voorbij. Want de jarige ben jij, daarom zijn wij ook zo blij. En zingen wij, hiep hiep hoera. Lieve Alex, van harte gefeliciteerd met je 30ste verjaardag. We hopen dat je een hele leuke dag hebt. En je bent een topgozer. Ik ben heel erg blij dat we vrienden zijn geworden, dat we zo'n leuke band hebben opgebouwd. En dikke kus van ons. Mwah. Fijne verjaardag! Fijne dag! Doei! Doei. Hey Lexi, gefeliciteerd met je verjaardag. Alweer 30 jaar, niet te geloven. En dit nummer moet jou bekend voorkomen. En dan hoop ik nog vaak met jou te dansen. Alex can be a hero, baby. Alex can kiss away the pain I am. Alex will send my youth. Hey, Lexi. Van harte gefeliciteerd met je 30ste verjaardag, jongen. Wat een mooie dag heb je uitgekozen.
30 jaar en nog steeds een van de mooiste mannen van het Westland. Het mag je maar gegund zijn, zoals jou. Bij deze wil ik je een fijne verjaardag toewensen en we zien elkaar snel weer. Gefeliciteerd, Lex! Morgen, Lex. Gefeliciteerd met je 30ste verjaardag. Steven, jij ook natuurlijk gefeliciteerd met Alex. Ik hoop dat jullie nog heel lang gelukkig blijven. Vele stellen kunnen een voorbeeld in jullie nemen. En het is natuurlijk heel leuk dat jullie nu bij elkaar gaan wonen ook. Dat jullie nog meer tijd met elkaar kunnen doorbrengen. Dit trouwens alles heeft niks met je verjaardag te maken, maar ik wil het toch even kwijt. Fanny wil ook nog wat zeggen. Ook voor mij gefeliciteerd. Lexie. Van harte gefeliciteerd met je 30ste verjaardag. Ja, wat kunnen we er eigenlijk over zeggen? Ja, eigenlijk kunnen we wel zeggen dat ik je de laatste jaren heel erg heb gevormd tot de man die je nu bent. Je bent niet meer zo onzeker. Je regelt de ene bitch na de andere bitch. Ik weet niet hoe je het voor elkaar krijgt, dat zelfvertrouwen. Maar ja, je hebt het nooit gehad en nu heb je het ineens wel. Ja, helaas ben je op dit moment single, maar ja, daarbij komt wel kijken dat je Steven hebt. Dus ja, daar moet je ook wel een beetje gelukkig mee zijn. Joh, en je bent altijd welkom bij ons, hè, als je je eenzaam voelt. Maar ja, ik hoop nog vele jaren met je door te mogen brengen. Lekker gezellig drinken, lekker zingen in de auto naar Lowlands en terug. En het gaat je goed. En uiteindelijk wil je altijd één ding van mij horen. En deze ene keer zal ik het dan voor jou zeggen. Lex, ik hou een beetje van je. Fijne avond. Lex, ik hou een beetje van je. Lex, ik hou een beetje van je. Lex, ik hou een beetje van je. Morgen, Lex. 30 jaar, jongen. Jezus, wat een mijlpaal. Ik ben blij dat je mijn beste vriend bent. En ik hoop dat dat zeker de komende 30 jaar ook nog zo zal zijn. We worden nu bijna buren. Onwijs gezellig. Ik ga je ongetwijfeld iets te vaak zien de komende tijd. Maar we gaan er gezellig tijd van maken, jongen. Geniet in ieder geval van je verjaardag. Pak de zakdoekjes erbij. Want ik ken je een beetje. Ik denk dat je het niet droog houdt met al deze filmpjes. Spreek je! Welkom bij de club van eenzame ouderen. Van harte gefeliciteerd, jong. Doe de groeten aan Nelleke en breng er een keer langs bij Paat Heerlink. Groetjes! Hij is een beetje verlegen, maar je kleine neefje Chabby wil ook nog wat zeggen. Gefeliciteerd, Pik.
Ja. Ja. Wij weten ondertussen dat het na je 30ste pas begint. Maak er een gezellige dag van. Gefeliciteerd. Hallo Alex, we zijn vandaag hier naar jou toe gekomen om je van harte te feliciteren met je verjaardag. Dat je nog wel een jaar in gezondheid mag blijven en dat je maar weer gelukkig wordt. Alex, ook van harte gefeliciteerd met je verjaardag, jongen. Nog maar heel veel jaartjes. Leuk dat we op het feest mogen komen. Alex, gefeliciteerd. En nog vele jaren. Hey Alex, van harte gefeliciteerd met je 30ste verjaardag. Hey, maak er een leuke dag van. Joehoe! Alex, van harte gefeliciteerd met je verjaardag. Gefeliciteerd. Alex, gefeliciteerd met je verjaardag. Fijne dag. Doei. Hallo lieve neef. Van harte gefeliciteerd met je verjaardag. 30 jaar. Tja, mooie leeftijd. Echt een hele mooie leeftijd. Met een nieuwe levensfase. En dat is het zeker waard om te gaan vieren. Geniet van je feestje. Maak er een gezellige dag van. En ik ben er niet bij. Maar zo toch nog een klein beetje wel. Liefst van je tante. Dag Alex. Ik wil je ook namens Ria hartelijk feliciteren met je verjaardag. 30 jaar, een hele speciale dag vandaag voor je. Ik hoop dat je ervan gaat genieten. 30 jaar voor jou een hele leeftijd, denk ik. Maar ik ben deze vakantie bezig geweest met onze familiegeschiedenis. Daar heb ik ooit eens een boek van gekocht. En dat gaat terug tot 1340. Dus dat is al 680 jaar geleden. Zo oud is de familie al. Dus daarbij vergeleken is 30 jaar niks. Dus ik denk, dat geef ik je even mee. Ik hoop dat je een fijne dag hebt. Geniet ervan. En hopelijk tot vanavond. Groetjes van je vader en Ria. Hey Alex. Oh. Ja, valt mijn bril kapot. Even een andere bril opzetten. Dat is niet de goeie. Dat is niet de goeie. Maar het is te donker. Even. Ja, het is niet mijn zonnebril. Donker. Ja.
Dat is dan weer mijn hardloopbril. Dat is ook zeker. Die is wel heel oud. Ben je er nog? Waar moet deze tafel zijn? Maar ook niet. Wordt al beter. Wie dan? Nou, ik kan hem niet vinden. Ik kan hem niet vinden, Alex. Maar ik wil je in ieder geval hele prettige verjaardag wensen. Ik begrijp dat je er helemaal bovenop aan het komen bent en dat je weer lekker aan het hardlopen bent. Ben je nog naar de arts geweest die ik je heb aangeraden? Hoor graag hoe het met je gaat. En hartstikke gefeliciteerd met je verjaardag, met je 30 jaar. Helaas, in spiegelbeeld. Maar dan moet je het maar even mee doen. Beste, hoi!